Het is een hele drokke dag in Haas. De derde dag dat de tolships daar in de haven lezen. En dat meesten komen kinderen om die imposante skippen te zien. Maar jongen dat dit er van alles hoort te beleven. En dat lukt een heel soort meesten. Verslagjouwer Willem Vermeldvoort, die is in Haas. Ja, Willem, de verwachting weer dat dit de drokste van 4 dagen tolships worden. Zo, hoe liep het dat? Nou, het liep op zich wel aardig goed. Het is heel ingewikkeld om meesken te tellen. Dat krijg ik al vragen. Want Jan Reijer Arends, dat is de voorzitter van de club. En die zei het is heel ingewikkeld om meesken te tellen. En dat laten we al die door een politie en al die bureaus die dat weten. En dat zijn altijd dingen, na de tijd komen ze daar dan pas efter. Maar ze dachten ongeveer om 100.000 meesken wat er hier komen zoeken. En het is echt heel erg druk al. Ja, zo simpel kan ik het wel zeggen. De pier luidt helemaal vol. En meesken geniet je echt van het waar. Want het waar is echt het is optimaal. Het ruimt net. Dat is altijd natuurlijk heel erg mooi. En het is net te ware. Want dat is natuurlijk wel een dingetje. Als het 30 graden wordt, dan is er één groot probleem. Als het heel warm wordt, dan vinden mensen het net zo leuk meer. En dan door zijn lauwe oren ding, dan liggen ze op het strand of neem maar op. Maar ja, nou is het mooi waar en kan je dus bootje varen. In dit geval vlot varen. Want ik ben op dit stuit bij de Sterke Jerke. En dan ren ik even naar kapitein Frank daar. De kapitein. Slaagt het een beetje? Goedemiddag, ja, best. Ja, het is nu even net wat rustiger. Toen we binnenkwamen was het, zoals we het noemen, alle hens aan dek. Nu varen we er rustig uit, hebben we wat ruimte. En hoop enthousiaste mensen aan boord. En dat moet wel goed komen. Ja. Ondanks dat er een behoorlijke wind staat. Want wat doen jullie eigenlijk? De hele dag varen? Hoe gaat het? Ja, wij zijn vanaf 10 uur vanmorgen zijn we begonnen. Om de 2 uur vertrekken we. Varen we 1,5 uur met mensen. We hebben een caravan hier staan aan die kant. En daar kunnen mensen zich aanmelden. Mensen hebben zich van tevoren ook al aangemeld, sommigen. En die varen 1,5 uur mee langs de schepen. We gaan een stukje naar buiten ook. Even het echte waddengevoel krijgen. En dan weer terug. Dus dat is de bedoeling. En we hebben er schitterend weer bij. Dus, hoeveel mensen kennen er aan boord? Wij mogen 12 mensen meenemen. Naast de bemanning. Dat is een regel volgens mij ook voor de bruine vloot in een bepaalde klasse. Dus 12 mensen mogen mee. En dat, de eerste rit vanmorgen hadden we die niet. En nu komen we aardig in de buurt. Naast de bemanning, hebben dan alle ritten met 15 man naar personeel? Of hoe gaat dat? Nee, dan krijg je even zo'n oranje vestje en dan ben je meer man, hè? Ja, nou gelukkig hebben we steeds meer personeel. Want het is een bewerkelijk schip. Het is niet een jachtje over een sloep die je met 1 of 2 man kan bedienen. Hè. Dat is... Je hebt toch wel een man of 3, 4 nodig. Zeker als je... doen we hier niet natuurlijk. We varen hier nu voor de tolships. Maar als je naar buiten gaat heb je misschien wel 6 man nodig om hem met het zeil erop netjes in de vaart te houden. En er komt een hoop bij kijken. Hè? Er komt een hoop bij, want het verhaal van die Sterke Jerke is wel heel nieuwsgierig. Wat mensen net weten. En daar kan Ian alles over vertellen. Dat is Wilfred de Jong. Dietje kleest hij het. Wilfred. Zeg het eens. Wat is het verhaal eigenlijk van die Sterke Jerke? Het verhaal, vanaf het begin of van een beetje beknald, want er zit inderdaad wel een uitsturing. Maar het verhaal, wat is het nou eigenlijk voor vlot? Nou ja, het is ooit ontstaan uit vriendschap en avontuur. Hè. 1974, mooie avonturen beleefd. Engeland bevaren, de eerste keer mislukt. Hè. De vergaan op de Noordzee, de tweede keer hebben we wel degelijk Engeland gehaald. En toen hebben we ook besloten om de oceaan over te gaan. Nou, de derde Sterke Jerke 3 is inderdaad de Atlantische Oceaan overgestoken. En is bij Bonaire op de klippen gelopen. Daar hadden we al een milieuplan aangehangen. Namelijk onderzoek naar de olieverontreiniging op zee en op de oceaan. En in 2018 hebben we besloten de Sterke Jerke 4 te bouwen. Dat is deze waar we nou op varen. En daar hebben we besloten om de plastic soep onder de aandacht te brengen. En dan met name jongeren proberen enthousiast te maken voor het milieu. Beter op het milieu te denken en de plastic soep onder de aandacht brengen. Ja, maar kan je er eens omschrijven hoe het er krijg uitziet? Want voor de mensen die de radio horen, die sjoggen het net vanzelf. Hoe ziet het Sterke Jerke er krijg uit waar we nou staan? Oh, nou, het zijn 5 lange buizen. De langste is 14,95 meter. Dat is bewust onder de 15 meter gehouden, omdat dat dan met schippers wat makkelijker aan kunnen komen dan boven die 15 meter. Want dan is het weer van allerlei regelgeving afhankelijk. De langste is dus 14,95. We zijn 6,75 meter breed. Die 5 buizen, daar zijn wrangen overheen gebouwd. Daar is de vloer weer overheen gebouwd. 2 indrukwekkende masten erop. Zeilen erop. 2 motoren erachter. 50 pk langstaarten. Om de haven in en uit te kunnen varen. Maar we proberen natuurlijk zoveel mogelijk te zeilen met de Sterke Jerke. Hoe heeg binnenmesten? Dat is een goede vraag. Ik meen 18 meter ongeveer. Maar hang me daar niet helemaal aan op.
Maar wel heeg dus. Het is net een iets denk je. Dat je denkt van dat je vlot jaar en dan denk je natuurlijk om 12 van die buisjes en dat is het. Maar dat is dit absoluut net zo. Nee, zoals wij vroeger begonnen zijn natuurlijk met wat plastic vaten aan elkaar en een vloertje erop. Ja, nee, dit is een indrukwekkend ding. Ik denk dat wij ook het enige vlot ter wereld zijn wat een CE-keuring, Europese keuring heeft gehad. En waar we een certificaat voor hebben gekregen zodat we met mensen mogen varen. Met 12 gasten maximaal mogen we varen, 6 bemanningsleden bij nog golven van 4 meter hoog en bij windkracht 8. Nou, dan wil ik even jaren wat de gasten ervan vinden. Dan ben ik even Wilfred Del. En dan ben ik wel heel benieuwd, want ze kennen het altijd wel heel goed voor Keepje vanzelfs. Maar de vraag is dan altijd, is het echt zo? Dus ik zal even bij de gasten jaren. Hoe heb je gasten aan boord? Je bent een gast aan boord, denk ik. Ik ben geen gast. Nee, je bent geen gast aan boord. Je zei het al, je haast meer personeel als gasten. Daar moet je wat om van. Ik heb de familie meenaam. Ja? Jo, de familie meenaam. Nou, dat is ook de familie wel even. Je bent wel gasten aan boord. Dat komt helemaal goed. Breng nog een stukje die kant uit. Nog even snel. Goeiedag. Ik zal even wat gasten vragen. Goeiedag. Ik wil wat gasten vragen. Wat vind je van de sterke jergen? Ja, fantastisch, maar wij spreken geen Fries. Ja, maar u verstaat me wel. Dus dat komt helemaal goed, dus dat maakt het helemaal niks uit. Ja. Wat vind je ervan? Ja, ik vind het ik heb net het verhaal ook gehoord. Nou, dat is wel echt uit een jongensboek, hè? En ja, zeker nu. Die plastic soep, dat is natuurlijk een hot item. Dus dat is ook een heel goed doel, vind ik. Dus komt er rode keuring bij jou? Absoluut. Jerge, ik wil de proef op de som nemen, want de kapitein kent wel sissen dat het al een keer goed is, maar dat de beziek is het pas sissen, dan pas loop ik het tieten. Oké. Nou, dan zetten we daar een grut uiteropteken achter. Dank u wel voor nou Willem Vermeldvoort. 9 minuten nu 12 is het intussen dadelijk dat je op het Ameland. Dat ze last van een lieds stjonkend bisje op het strand. Omroep Friesland.